Nou ja, we blijven natuurlijk wensen vervullen en zo ook in Panningen. In Panningen staan we hier nu bij Vincent de Pol, het verzorgingstehuis, waar we kaarten gaan brengen. Een hele stapel met kaarten die Frank Vaassen samen heeft gemaakt met kinderen uit de gehele gemeente Pela-Maas. Iedere klas heeft er eentje gemaakt en een gedeelte van die kaarten gaan hier nu dus afgeleverd worden voor de zorgmedewerkers, maar ook zeker de cliënten die hier wonen die even een hart onder de riem verdienen. Eigenlijk zou het hier nu niet een drukte van belang, maar wel een stuk sfeervoller moeten zijn dan dat het hier nu is, hè? Ja, zeker. We staan nu buiten natuurlijk in de mooie tuin van het zorgcentrum waar we veel lichtjes zien. Er zou een belevingstuin zijn voor bewoners en voor 1 of 2 naasten. Ja. Maar ja, vanwege nieuwe kabinetsmaatregelen gaat dat niet door. Bewoners kunnen natuurlijk wel buiten in de tuin lopen, maar helaas zonder wat we eerst gedacht hadden. Ja, en vanuit mensen die hadden ingediend van we wisten eigenlijk dat bij Vincent de Pol het nu mooi zou zijn. Er zou eigenlijk veel meer zijn, ook voor de bewoners, voor de medewerkers, even een stukje verlichting. Ja, en dat is er nu dus niet. Is er een wens voor jullie ingediend? We hebben natuurlijk heel veel kaarten, meer dan 100 zijn er gemaakt. Grote kaarten door allemaal kinderen uit Pela-Maas. Elke klas heeft er eentje gemaakt. En we willen een gedeelte van die kaarten alvast hier aan jullie gaan overhandigen om jullie een hart onder de riem te steken. Een heel erg mooi gebaar. Ja, geweldig. Ja, kijk, we zien er nu eentje inderdaad met heel veel hartjes erop geknutseld, maar het is echt inderdaad van groep 1 tot en met groep 8 zie je ook heel verschillende kunstwerken gemaakt worden. Ja, mooi. Ja, en het afgelopen jaar is voor de zorg duidelijk een moeilijk jaar geweest. Klopt. Wat maakt het specifiek hier zo moeilijk? Wat hier anders is, denk ik, dat hier mensen wonen die toch al op leeftijd zijn, vaak al onderliggend lijden hebben, kwetsbaar zijn. We hebben heel lang corona nu buiten kunnen houden. Helaas, sinds deze week hebben we corona, dus het is ontzettend goed gegaan door medewerkers, door bezoekers, door hygiënemaatregelen. Maar dat maakt het wel zwaar. Toch de kwetsbare groep aan zorgmedewerkers die ontzettend hard werken om corona zo lang mogelijk buiten te houden en vooral iedereen goed te verzorgen en toch welzijn te bieden. Want nu eigenlijk in de tweede lockdown zouden er meer mogelijkheden zijn voor verzorgingshuizen, maar voor jullie is dat dan nu minder omdat er wel corona binnen is of hoe werkt dat? Eén heel belangrijk ding, het bezoek is vooral welkom. We hebben ook gevraagd aan bewoners en hun naasten, wat willen jullie? Stel er breekt corona uit. En iedereen zei, we zouden het heel fijn vinden dat we toch vooral bezoek mogen ontvangen en bezoek mogen komen. Dus dat is wel een groot verschil. Natuurlijk, we kunnen niet gezellig die grote activiteiten organiseren. Maar daar waar mogelijk vooral maatwerk en vooral dat we bezoekers mogen ontvangen. En dat is voor bewoners nu wel ontzettend fijn. Ja, dat is inderdaad heel goed om te horen en dan hopen we dat jullie als medewerkers en ook de bewoners weten dat er aan jullie gedacht wordt. Een hart onder de riem vanuit de omroep en vanuit de hele gemeente. Ja, super. Met dus mooie kaarten van de kinderen. Ja, mocht je nou aan het luisteren zijn en je denkt, maar ik weet ook nog wel mensen die zo'n kaart verdienen. We hebben er nog veel meer gemaakt door dus allemaal kinderen uit Pela-Maas. En we gaan graag een hart onder de riem steken aan bij iedereen waar dat nodig is. Dus laat het vooral weten via de omroepkanalen en dan gaan we dat doen. Ja, bedankt sowieso al namens alle bewoners en medewerkers. We zullen ze een heel mooi plekje gaan geven. Dat is goed om te horen. Ja. Dankjewel, Saskia. Graag gedaan.